Van der Meulen verkeert het nou ook op Wattersgoed van Nijntje, Sesamstraat en Woesel en Pip. Maar met het oernemen van het werk van Rubo Toys in Reizen, mogen ze tenij ook dit Wattersgoed betinken en produceren. Deze nieuwe bedrijfstak is voor het bedrijf van groot belang. Het enige wat we nog niet hadden was het baby- en peutersegment. En dat is toch wel een groeimarkt. Ook wetende dat een kind vandaag de dag, als je 10 jaar bent, eigenlijk al geen kind meer bent, in ieder geval niet zoveel met speelgoed meer speelt, is een baby-peutersegment voor ons heel belangrijk. De belangrijkste poort van der Meulen is op het stuit de gruthandel. Het betinken van het nieuwe Wattersgoed brengt een soort extra werk mee. Je gaat nu richting productmanagement, dus je gaat nu in het Verre Oosten, als wij daar op zoek zijn naar nieuwe producten, dan ga je naar producten kijken en dan zeg je van hé, dat is een product, dat zouden we ook in Nijntje kunnen omzetten. Nou, dan gaat het naar een andere afdeling. Dan gaan we met de licentiehouders in overleg. Dan gaan we kijken of we dat in Nijntje mogen gaan uitbrengen. En dan gaat er een heel ritueel aan achteraf om het voor elkaar te maken. Zandberg verwachtte dat de omzet met 10% groeien zal. In eerste had ze maar 1 nieuwe creatieve meewerker nodig, maar de verwachting is dat dat nog meer worden zal.